Ayolt Wiersma is sinds 1 juli 2020 de nieuwe eigenaar van herberg Foestrum in Westergeest. Eigenlijk vanaf jongs af aan wist ik wel dat ik de horeca in wil. Al in de laatste sectie hier toch wat oorsdien. Ben ik in de commercie werkzaam best. Al in een verleden jaar passeerde ik de magische 40 en toen dacht ik, nou, droom maar om. En toen ben ik toch mijn grote bandendream achterna gegaan en ben ik in de horeca gestapt. Ja, het omgang met mensen, de directe contacten, genietje, meestal als ze genietje van het lekker eten was makest. Ja, dat maakt het het meest belierd. Ayolt wil graag in een Lietse dorpsmanschap iets beginnen. En zo kwam hij bij dit pand te lonen. Ik ga eigenlijk met 2 panden ook in de Weerwest. Mijn vrouw is verloskundige, dus ik ben wel een beetje boen aan de regio hier. Dus ja, dan wordt de zoektocht wat beperkt. Nou, Tineke Frieswijk, daar de eigenaresse, die kook wel, ik ben in gesprek raken. En eigenlijk toen ik hier kwam die zegt al leidje van, ja, dit is een prachtige locatie, het is een prachtig dorp, mooie mensen. En echt een mooie locatie waar we een hele protte mee kennen. Café Foestrum in het dorp Westergeest had nou de naam herberg, omdat het meer is dan alleen een café. Het is een herberg geworden omdat het café wierde natuurlijk al. Het laatste jaar ben er al 4 B&B-kamers bijgebouwd. Nou, die houden wij natuurlijk in ere, want we zitten eigenlijk alle dagen al vol. Ik had per 1 juli toename, had ik die in de kamers hier gezet. En eigenlijk vanuit toen zetten we elke dag vol. Dus we gaan het uitbreiden, er komen nog 3 kamers bij. Maar nu is het meestal niet sliepen kennen, wil ik ook graag eten kennen. Dus eigenlijk de caféfunctie gaat in die hoedanigheid gaat er al. En meestal een herberg van, meestal kun je gewoon sliepen. Ze kunnen natuurlijk nog lekker een drankje komen halen, maar ze kunnen ook vooral eten. Want eten dat kon ze hier in Westergeest net. Dat weet je net. In de tussentijd is er het een en al verbouwd. Ja, ik ga wel praten met het karakter van het pand behouden willen. Ik ga wel een interieurarchitect in naam, maar hem wel duidelijk de opdracht doen van alle oude elementen die erin zitten, die wil ik graag behouden. Dus het balkenplan gewoon zo letten zoals het is. Al de armaturen die wil ik gewoon weer omstaan. En ik echt gewoon de stijl, het moet gewoon huiskamer wezen. En het pand had karakter genoeg, daar maar we net te vol ontwan. Dus dat hebben we gewoon zo letten zoals het eigenlijk is. Alleen maar wat verf en wat kleuren, wat morkens uitbreken, komt een heel eind. Nou, ik maak nu nog de laatste puntjes doen. De verlichting is een groot ding. We zijn juist hier in West en ik zorg wel dat het best wat zuster wordt. Dus verlichting is mijn actie voor deze weken. En ja, nou, de tapperij moet verder nog aanmaken worden. Er moet nog eens even een plintje verf worden. Maar in grote lijn hebben we die wel klaar. En dan gaan we van winter bij de kamers aan. De herberg biedt Ayolt ook een mooie kans om zijn eigen bier te promoten. Ja, ik al 4 jaar nu heb ik mijn eigen dijkbier vanuit Boetenpast, mijn eigen brouwerij. Dat gaan we nu eigenlijk natuurlijk introduceren, want het is voor een brouwer natuurlijk heel mooi dat je een eigen afzetlokaal krijgt. En we hebben voor Westergeest hebben we nu juist het eigen bier gelanceerd, het Foestrum Pils. Dat is voor Westergeest en dat bedoel ik in Westergeest. Het houdt in dat mensen die hier komen, die mij het Foestrum Pils drinken gaan. En natuurlijk mag ik mij in huis nemen. Maar het is net een biertje wat in de supermarkt verder komt. Nee, dat is echt gewoon een eerlijk biertje hier voor de mensen van Foestrum en van Westergeest.